geet niet, dan geet ze niet, dan geet ze niet, dan geet ze niet. En wanneer de geet al geet, dan geet ze al, dan geet als ze geet. Hoi, hoi, en wanneer de geet niet geet, dan geet ze niet. Klappen! Dan geet ze niet, dan was de geet al geet, dan geet ze al, dan geet als ze geet. Hoi, hoi. Het is duidelijk. We hebben de hoei-hoei-geit hier in de studio. We hebben het allereerste gesprek met de maker van de Vastelovensposter. We hebben de Herringbiesteren. We hebben Honderveld. We hebben heel veel verenigingen. En welkom bij Vastelovensgasten en welkom André Kuppe van het Gulpener Bierhuis. We hebben een heel speciaal bierglaas. Dat hebben we ook vandaag. Vertel, want dat heb je toe ontwikkeld, hè? Nou, dat is een co-creatie. Dat is niks alleen. Ik ben 2 jaar geleden op het idee gekomen. Ik ben door een grote glasleverancier gestapt, Royal Erdam. En in het kader van een co-creatie met Dirk Walsh hebben we dat ontwikkeld eigenlijk, zeg maar. Ja, wat is mis met een gewoon bierglaas? Nou, kijk, als je kijkt, dan hebben we hier een hele brede oppervlak, waar ontzettend veel volume eigenlijk in zit. Waar ook smaak- en geurcomponenten eigenlijk kunnen ontstaan. En hier gaan we het eigenlijk min of meer trechteren. Dus op die manier helpt eigenlijk veel meer smaak- en geurcomponenten over. Oké, dus eigenlijk zou ik nu meer moeten proeven en ook... Ja, dan moet je eerst eens ruiken. Oké. Ruiken. Ik ga zo uitblazen. Ja? Oeh, Dan neemt ze een slokje en laat ze er een halve minuut over in tong heen gaan. Min of meer gaat ze kauwen. En net op het moment dat de prikkeling op de tong weg is, gaat ze het pas doorslikken. En dan gaat ze op een hele andere manier bier beleven eigenlijk, zeg maar. ja. Zo heb ik het nog nooit geproefd. André, met carnaval, want voor wie dichtkomen, dan krijgen we het ook zo? Ja. We hebben natuurlijk een Gulp en het 5-sterrenlandschap hebben we op zondag hebben we de start van de carnavalsoptocht, van de Garenkekeren. En daar gaan we de mensen natuurlijk ook laten proeven voor een echt bierproefglas. Ja, die halve minuut, daar moet ik nog even van winnen. Een bijzondere ervaring. Er zijn heel veel prinsen en prinsessen hier. Heel veel jeugdcarnavalsverenigingen ook. Dus ik zou zeggen, kom maar op met de bumper. Oh, het is druk, het is druk. De jeugdcarnavalsvereniging van Vilt. En dit zijn de prins en de prinses. Hallo, hoogheden. Hoi, Hoi, ja. Prins, wat is uw naam? Rick, En de prinses? Nathalie, Nu zit je bij elkaar in de klas. En nu zit je dus dit seizoen zit je samen met prins en prinses. Dat is nogal een verschil van klasgenoot naar een adellijk prinselijk paar. Wie beveelt dat? goed, Ja, wat maakt weer nu een leuke prinses? alles. Is er misschien meer in het spel? Zijn er speciale gevoelens? Is ze verliefd op haar? Nee, Nee? Wie zit dat met de prinses? ook niet. Niet? Nee. Oké, dus pure zakelijke relatie. Maar dat gaat wel goed met ik. Hier heb trouwens binnenkort Wild Got Talent. Wat is dat precies? Dat is eigenlijk een programma, zal ik maar zeggen. Dat komt niet op tv. Maar dat is voor gans veld en dan kunnen ze allemaal leuke acts doen. Dansjes en zo. De kinderen van Wild gaan dat doen. Ja, er is ook een grote mensen Wild Got Talent, maar ook de kinderen. En dan gaan de prins en de prinses natuurlijk ook gaan doen, of niet? Ja, Wat? mocht niet zeggen. Goed zo. Maar een klein tipje van de sluier. Nee. Kijken of het bij de prinses lukt. Ja, Wat gaat ze doen? we gaan dansen. Oké, dat weet Verdallen. Ik wens u heel veel succes. Ik ben ervan overtuigd dat ze heel veel talent hebben in Vilt. Wie zit dat? In Pij. Prins Marcel, de tweede. Dat klopt helemaal. In Pij werd ze op een hele bijzondere manier prins. De kind zich daarvoor opgegeven voor de prinsentoto. En ik heb gehoord dat hier al ongeveer 38 jaar ervoor op opgegeven. Nee, dat klopt niet helemaal. Dat zijn er 11. 11 jaar. Ja. Zet je onderweg niet eens af en toe de moed verloren? Van ja, wanneer je het nu nog niet weer, dan stop ik ermee. Nee, dat blijft altijd hopen hoor. En ja, we hebben nu 3 wijzen, die zoeken dat uit. Ja. En die moesten af en toe toeschuiven en dan komt dat allemaal goed. Ah, zo werd dat geregeld in Pij. Dat is het ene. Oké, dan gaan we dadelijk nog eens vragen wie dit precies zit. Wie bevelt het nu? Want na 11 jaar smachten en dromen en fantaseren is het dan zoiets. Valt de realiteit tegen of
Valt het met? Nee, dat valt helemaal met. Het komt allemaal goed, hè. Dat is super is dat. Ja. Maar ja, het is jammer dat ze dan van de Prinsen Toto afbus, want dat is ook een heel hecht clubje. Hè. Ieder jaar komt daar weer een nieuwe bij. En volgens mij, wat voor mij in de plaats komt, is het ook al vol smacht te wachten. Dat staat ook hier in de studie. Misschien kunt je een clubje oprichten met de oud-Prinsen Toto of zo. Geniet ervan. Dat komt allemaal goed. De prinses van de spoorzoekers is er ook. Maar nou, uit Maastricht. De spoorzoekers, dat is de... Ja, maar nou, ze zijn blij dat ze erbij is. Ja. De spoorzoekers, dat is de carnavalsvereniging van de scouting in Maastricht. Scouting Wolder. En daar bist u al meer dan de helft van je leven bist u er lid van, hè? Ja, Hoeveel jaar? sinds dat ik 5 ben. En dat bist nu? 13. Oké, dus dat is best al lang. En vorig jaar was de adjudant van het prinsenduo. Gaat ze dan vanzelf het jaar daarna dat ze promoveert naar prinses? Wist ze al volgend jaar, dan is het zoiets, dan stond echt door. Nee, dat wist ik nog niet. Nee. Ze hebben dit gevraagd en toen zag ze. Ja, En niet getwijfeld, niks. nee. Wat maakt het zo leuk? Ja, de groep hoe ze met is. Die groep kan trouwens ook heel goed dansen. Je hebt allemaal van die leuke blauwe kwastjes bij je. Laat eens het zien, dames. 3, 2, 1. Gewoon even improviseren. Ja, nu maakt er wel hoei gezag weer. Ja. Kijk die spoorzoekers en schoon. Vrouwen in Nederland voor de vaste lovensposter is bekend. En wat het goed is, en volgens mij is het goed, heb voor verbinding met Henk Hover. Er is engagé in de provincie, maar heel dicht in de buurt van de poster. En ook van de maker ervan. Ja, is in ieder geval een verbinding met mij, Jolien. Want ik zit hier aan de bar te wachten op verbinding met Henk Hover. Altijd een probleem natuurlijk, satellietentje. Henk, kent dich mij huren, Henk? Nou, ik ken dich niet zien, ik ken dich wel huren, Frans. Wie wist hij ze door? Nee, van de En poster. Prins Marcel, even de groeten, want dat is goed bij je. Dit is de maker, dit is de poster, dit is Lou Tissen, dat is de kunstenaar. Niet alleen schilder, maar ook plastisch bezig met kunst. Ook beeldhouwer, zet dat officieel. En we zijn van de overste hof, waar de poster is gepresenteerd. Spoorslags vertrokken naar zijn atelier, waar we nu zijn. En we stonden even de poster. Lou, toch heel even, hè. Kent ze duiden het werk, want natuurlijk zo bij kunstwerken. Nou, dat huurt net zo bij kunstwerk. Wauw. Nee, feitelijk is het zo dat een kunstenaar gaat maken en dan hoopt dat de beschouwer gaat doen met dat wat hij gemaakt heeft. Ja. Maar ik snap dat het nu voor tv is, dus je moet gaat zeggen. Waar ik me vooral mee bezig heb gehouden is met het startpunt voor mij geworden, authentieke manier van vastelavond vieren. Ik ben als manneke van 6 jaar, ik weet het jaar 66, dus 60 jaar geleden. In Grevenwicht was ik cowboy. Met een kloonsbroek aan wat mijn mam gemaakt had met van die bulkjes op. En ik hou een kapiteinspet op. Maar ik hou zo gewerken, knappertjes ook allemaal. En die houden een café. Maar waar ik me vooral van herinner, dat worden ze echt het dorpscarnaval. Daar komen Lune binnen, die houden dus ook de kleren zelf gemaakt. Maar die houden allemaal een mondbakkers op. Dus Een masker, ja. Een zelfgemaakt masker. En dat is mijn stap. En daar komt dit eigenlijk vandaan. Ja. Dus ik dacht, toch maar, ik wil een soort verbinding leggen tussen waar de vastelavond vandaan komt. Vind ik trouwens een veel beter woord als carnaval. Want vastelavond dekt de lading. En ik ben toegegaan naar een aantal figuren met, gesminkt, niet met masker op, alleen die. En ja, dit is natuurlijk de hoofdpersoon in het schilderij. En ja, ik heb gedacht, carnaval, dat is uitbundigheid, dat is springen, dat is lachen, gieren, brullen, weet ik veel wat. Maar achter al die gesminkte gezichten, daar zit de lui achter. Wat mensen zeggen op Facebook, daar heb ik net even gekeken. Ze is wel triest, hè? Dat is een enorm compliment voor me. Die lui hebben goed gekeken. Want? Ik vind namelijk dat er bij carnaval, vastelavond, daar huurt melancholie bij. Weemoed. Weemoed. Dat is niet alleen uit je dak gaan en lachen. Maar als je te veel gezopen hebt, dan kijk je wel anders. Ja. En de dag daarna, 's morgens, kijk je nog anders. Ja. Of daar zit alles in. Ja. Alle emotie moet erin zitten. De weemoed van de vastelavond. De uitbundige kleuren, maar toch ook de weemoed. Dat is volgens Lou de strekking van vastelavond. Het er voor mijn gevoel prachtig verwoord. Nou, en volgens mij, volgens de mensen hier ook, want er wordt net hard geklapt. Wat vinden we van de nieuwe poster, dames en heren? Dank je Henk Hover en dank je kunstenaar. We gaan gauw door met een van de andere hoogtepunten van de vastelovend. Dat is namelijk letterlijk het oploten van de hoeigeet op vastelovensdinsdag in Schönveld. Ja,
En baby zit de president van het hoeicomité. En de eerste vraag is natuurlijk, wie geeft het? Het gaat. Het geeft, dat is goed. Want het is een bijzonder jaar voor. Het is een feestelijk jaar. En voor ons is het een feestelijk jaar. Ja. We zijn namelijk jarig dit jaar. Het is, we zijn opgericht En op... dat is niet altijd zo, hè? Dat is niet altijd zo, nee helaas. Nee. We zijn opgericht op 29 februari 1960. Geen vereniging, maar een comité. En dit jaar is weer een schrikkeljaar, dus we hebben weer verjaardag. Net wie wielvestjes, dit was de Lovensenger. Dat is ook alleen met schrikkeldaag jurig. Je gaat dus weer een geit oploten. Natuurlijk gaan we met een geit oploten. En de geit van vorig jaar, die is weer teruggevonden, want u geit het, hè? De geit van vorig jaar is Ai. heel jammer, heel jammer. Ja. Maar we hebben wel de geit van 2014 bij ons. Die hinkt door in de zaal. Die hinkt door in de zaal. Ja. Voor de mensen die het leedje nog niet kosten, die de geit nog niet kosten, we hebben even wat beelden van wie dat dan op den dag eraan toe gaat. Kun je ook even vertel eens wat we hier zien. Dit is Jaap Veenvliet. Dat is de geitenvinder van 2014. Sorry. Dus ook de geit wat erop hinkt. Hier knippen het touw door. Hij wil het touw in ieder geval doorknippen. Hij woog nog niet. Nou, dan wordt er gezongen, hè? Hij wordt gezongen uiteraard, het geitenliedje. En dan wap. En dan wap, dan geten. En door geten. Nou hebben we vandaag de dag natuurlijk technologische vernieuwingen. We kunnen iets in dat ding. We kunnen bij mij laten vliegen, dat hoeft maar heel klein te zien. Dan kunnen ze hem trekken, kunnen ze precies zien waar het terecht komt. In de Oekraïne, in Hongarije, in Turkije of in Haaksbergen. Of in Haaksbergen, maar dat willen we dus niet. Het moet wel een verrassing blijven natuurlijk. Aha. En dan hing het van de wind af, waar de geit zich het hing van de wind af, de collega Thijs Zelen weet er alles van. Hij ziet ook elke dinsdagmorgen fijn een berichtje van... Door en door verwacht ik dat de geit gaat landen. En ik moet zeggen, Thijs zit er meestal niet ver neer. Nee, en die heeft hem ook al een keer op mogen laten, hè? Want dat is ook al een ding, weer mogen hem oploten. Ja, Thijs had hem in 2004 wordt de geit ook niet gevangen. En in 2005 hebben we Thijs gevraagd of Thijs de geit wil oploten. En dat heeft hij hier gedaan. Nou riepen die mensen hier net allemaal, wat riep je ook alweer? Hoei, hoei. En de geest bijna dan automatisch zoeken op betekenis achter dat hoei en achter de naam hoeicomité. Maar als ze dat gaan zoeken, dan zoeken ze eigenlijk te vergeefs. Ja. Nou, de eerste oprichters die gingen vroeger in de optochten met op carnavalsmorgen. En die riepen in plaats van alaaf, riepen die immer hoei, hoei. Hoei, hoei. En wie ze toen eenmaal het comité hebben opgericht, toen bleven ze dat schreeuwen, hoei, hoei. En door de rand is er de afkorting van gemaakt, help ons eigen jeugd. Ja, maar eerst waren hoei en toen pas de betekenis. En dat is eigenlijk vastelovend. Ja. Oké, wat moeten we zien op dinsdag? Wie laat? Is Schilvend om 3 uur, 's middags, carnavalsdinsdag, daar werd de geit opgelaten. En op 29 februari, uiteraard onze verjaardag met de receptie. En dan zeggen we, hoei, hoei. Hoei. Ik zie dat het al 11:11 is. Hoe is de tijd voor? Ik denk een bumper. Schatting. Ja, Frans heeft ze perfect ingeschat. En kijk eens wie dat hier gaat in de studio. Is ook lang genoeg de bumper. De bumper is perfect qua lengte. Het volgende decorstuk werd gewoon hier live naar binnen gevaren. Want Ruud Kleine gaat uit zijn plaat. Is de platenkast ingedoken met een stupdoek. En had het oude kroom opgedoken, toch? Of zeg ik dat verkeerd, Ruud? Oude kroom klinkt natuurlijk ook een beetje oudbollig. Ik goed dat ze het zo meteen gaan over de Wiel Kniepa en de Nick Ploem. Dat klopt. De grote vastelovensliedjesmakers van Heerlen en van Kerkroor. Dan denk ik, ja, rammel eens aan die 045 platenkast. Wat valt er nog meer uit? Liedjes die dus niet van Kniepa of van Ploem zijn. Laten we voor een Heerlen beginnen. Dat had niks met belangrijkheid te maken. Zo, dat denken ze zelf meestal wel. Maar dat is niet zo. Ik wil het even dit laten zien. Dit is wel erg leuk. Een groep die heet Kappes. Met op drums, mensen goed kijken, herkennen ze hem. Lex Nelissen. Kijk je dat we dat in beeld kunnen krijgen? Ja, in zijn allerjongste jaren. Kijk, daar zitten met de drumstekken in de heng. En let ook even op de spelling door ik mijn vinger even voet. Heerlijke nachten zijn lang. Het is nog een beetje moeizaam plat, maar dan is wel vaker last van Heerlen. Ik wil met Durk gewoon nog klumpjes blumkes, wat een spasgenoep is. Ja. Waarom die Loet zo Ruud? Nou, dit is eigenlijk zo erg geklauwd dat ik denk, loop maar even zitten. Oké. Maar ik wil even nog klumpjes blumkes gewoon. En een leuke groep is uit Heerlen. En zijn die liedjes dan klassiekers? Ja, want ik legde dit platenhoesje, lag ik neer op mijn desk. En collega Chris neemt het zo neer voor mij. En die heb ik goed meteen het liedje te zingen, Cum uit Heerlen. Toen dacht ik, ja, dat kennen we te huren met de muziek van Jan Telen en de tekst van Rudy Wiedek. Precies. En toen vier ze vaak al vastelovend ook in Heerlen. Ja, zeker. Huur ze dit dan nog? Dan huur ze dit, ja zeker. Ik hoop dat we nu kunnen huren. De plaat drieënd. Dat kun je. We maken al voorzichtig gewoon dansuur. Jawel, dat mag. En dadelijk komt van hier wel een oedersplaat.
Oh, dat hoor ik. Oh, gewoon durfzingen. Want dan net of er niks is gebeurd. Ik hou de plaat nog geen gemaakt, jullie, maar nu is er niks van, hè? Nee, hier heeft niks met te maken. Kijk, nou ja. Ja, klumkes. Het is... Samba. Dus we hoeven die platen gaan met de drieën. Duidelijk, in de klassieker Ja, hier. ik doe de afdeling heel even heen, want we gaan naar Kerkroor. Ganschal. Zometeen dus door Nico Ploem. Bjorn, laat hem even zien. En misschien kunnen we de Noorderheren van het Hoeicomité even in beeld brengen. Denk hij bij Nico een grieze bol hoort. En dan ziet ze dat zelfs een shell van het ode aan hem werd gebracht. Want die heren van het Hoeicomité in beeld komen. Maar dus geen liedje van Nico gaan verdoen. Ik moet deze plaat even pakken. En het is eigenlijk het Kerkruids volkslied waar ik met wil afsluiten. En er staat achteraan op de plaat, dacht ik, ja zeker. Nee, niet van Ummer dan neer van nee. Maar Ik kon hem wat gewoon laten huren, let op. Dat is deze. Wat de hel, Ja, sjoekelen. Dat is ons eer. En het zingt en lacht. zijn bovenop. Nou, van dit liedje, dat is een paar keer opgenomen. En vaak huurt je dus Nico Ploem. Hij op metzingen uit volle borst. Terecht, want het is prachtig. Maar het is dus niet van Nico Ploem. Het is van Matt Vinders. Matt Vinders met een F. Okay. Dus ook niet van Nico Ploem. Echte klassieker. En nu is je gekker Joran Kerkroor. Nog 100 jaar, nog 200 jaar. Een geweldig nummer. Ja. Goed dat ze dat even recht gezet Ja. Ruud. Zo dadelijk inderdaad meer over Nico Ploem en Wil Kniepen. Maar we hebben ook nog de herringbieserij hier. Oh jee! Kom gewoon naar vuren. Dan hebben we 4 tijd om de bumper in te starten. Herringbieserij, waar zit je? Bumper! De bumper is inderdaad ideaal. Man, ik gewoon tussen je insto. Je hebt goed en slecht nieuws gehad. Het goede nieuws is dat we met beginnen 3 keer op rij het PLK, het Parks en Liedjesconcours gewonnen. Geweldig natuurlijk. Ja, dat was super, joh. 3e keer dan maar, joh. Ja, goed gevierd. Absoluut. Het slechte nieuws, je zit niet door naar de finale van het LVK. Pijnlijk. Pijnlijk, zeer teleurgesteld. Ja, is wel leuk. Traantjes gevloeid. Ja, een beetje. Beetje wel. Ja, en is het ook nog eens zo dat je liedjesschrijver dat hij krank is? Dat is er ook niet bij vandaag. Dus ik hou zo gedag. Laat voor u een boodschap live op tv richting Bochus sturen. Wil je het woord geven? Doe dit het woord. Voor Piet, een liedjesschrijver. Piet, niet getreurd. Volgend jaar Dumfel gewoon wel met. Verwensen dich van Heijhoed, van harte beterschap. En ja, voorzien dus heel snel weer. Ja, en hoe is het hier om op te treden, mannen? Succes! Ja, niks, je kwelmt en je lipt. Doch beter schat, ik doe je dat, zo jeet dat even niet. Hoe het herder mensje maat je nou nog zingen zin. En dat schönste van de mens, dat zit zwaar binnen drin. Leven wie hart, door Jans die binnen drin. Door zit dat je vuur, door zit
wir machen Fastelovend. Du und ich zusammen, wir sind doch Karneval. Hast du uns mit uns gefeiert, dann rufst mit uns Hallo! Willst du wie Fastelovend für, könntest du uns mir davon auf. Leben wie Haus, da ganz die Binde drin. Da sitzt das Gefühl, da sitzt doch Fastelovend still. Egal was du wandern könntest, oft steckst eng an der Tag. Das Gefühl dort die von Wände, das ist international. Alles hat zwei Kanten, en Schlerte en en Jau. Maar wenn man sich versteht, passt dann alles in den Bau. Spaß sitzen jedem in schwarz bis Fuß auf Kling. Und zahlen wir da in Lustere, der Rest geht Banane. Leben wie Haus, da ganz die Bände drin. Da sitzt das Gefühl, da sitzt doch Fastelovend still. Egal was du wandern könntest, oft steckst eng an der Tag. Das Gefühl dort die von Wände, das ist international. Ja, das Gefühl dort die von Wände, das ist international. LVK-juries die maken altijd hun eigen afwegingen, maar dit is wat mij betreft een klassieker forever. Dames en heren, de Eringbiesteren! We moeten gauw door met de Quincenprins. De Quincenprins, kom erbij, kom erbij. Einde prins, nog een prins, kom erbij prins. Kom gauw, sneller, we hebben heus gauw. Einde rechts, einde links. Geen ziet allemaal voor de kleine prins, geen ziet voor de grote prins. Het is Renje Rot van links naar rechts. Vroeg eind. De vast bewegen, beetje bewegen. Vastelovend begint altijd met de boetezitting. Wanneer is de eerstvolgende... Oh, dit even sfeerproeven. Dit is de boetezitting. Als je dat vergeet. Net vastelovend in het hemelswaard. Ja, maar de vraag is, wanneer is de eerst bewegen? Wanneer is de eerstvolgende boetezitting? Is dat zaterdag 23 januari, zeg maar deze week? Of is dat zaterdag 30 januari? Als je 23 denkt, moet je ontstaan. Als je 30 denkt, moet je nog ontstaan. Kom maar, bewegen. 30 of 23. Allemaal 30. Laat het goede antwoord maar komen. Hey, Frans en Jelien! Hey, hallo. Hi. Münsterglen, 23 januari, boetezitting. Niet vergeten, allemaal welkom. 23 januari. Ai, er is nog een boetezitting. 23 januari. Ai. En over een tweede vraag. We hebben zomaar een willekeurige prinsenposter gepakt. Nou, in dit geval de van de Vegers in Venlo. Joekse vereniging, hè? Ja. Is dit de echte prinsenposter? Of is dit de echte prinsenposter? De tweede, nog eindigen die... De zuur of de zuur? Zuur? Zuur, een beetje sticky zijn. Ja, laat de gooien maar komen. Laat de gooien... Nee, dit is de echte prinsenposter. Oei. Ja, waarschijnlijk net slecht bericht gemaakt voor het maken van de foto. Alle heel joekse prins Leon Lankes, de eerste van de Vegers. Volgende vraag. Hoe geit? Er is een geit is gegaan, er is een geit weg, er is een geit geschopt. Bruno, heel erg. Kijk maar. Ja, we weten zeker dat hij gestolen is. Er zijn sporen gevonden dat er mensen in de wei zijn geweest die dat niet hebben gehoord. Oh. Maar niet alleen een lege wei, ook een zusje. Ja, dat is het zusje van de verdwenen geit. Wie hit dat zusje? Hit dat Lizzie, moest hij ontstoon? Of hit die geit Beppie Kraf? Kom maar, bewegen. Oké, goeie antwoord. Ja, dit is Lizzie, inderdaad het zusje van Bruno. Oh, Lizzie. Ja, ze misten hem. Lizzie, laatste vraag. We hebben nog een geit. Dit is een hele beroemde geit. Op welke geit... Dit is een geit. Ik weet niet wie het. Maar die geit liekend op een bekende vastelovensvierder in de provincie. Liekend op Bert van Hoendervel. Waar is Bert? Of liekend die geit een beetje op Katja Hens? Zeg het maar. Katja Hens, Hoendervel. Oh, ja. Hey, kom het goede antwoord. Dit is de geit. Goed luisteren. Oh, ja.
Ik weet het nog niet zeker. Bert klinkt zo, maar even kijken wie Katja Hens klinkt. Stok Katja. Ja, maar die staat wel in de finale van het LVK. Ik ben gans kwijt, we hebben nog gewonnen, dus we rekenen maar gaan de prijs uit. We gaan met alle rust, dames en heren, even stilte. Even de rust pakken. Gaan we naar de bar. Naar Jolien. Linse. Ja, ik voel me ineens helemaal zen. Het is maar een grote overgang van het geschrei van de Prinsenquiz naar de bar. Dus we dachten dat we het vandaag eens proberen. Heren Arno Dekkers en Hans van der Log, opperwingbuul, opper van Heerlen. Wie zen veelgierig op dit moment? Nou ja, nog niet echt zen, dat komt mondig pas. Dat komt mondig, want mondig, dan is het zoiets Heerlen Truf Kerkroor. Ja. Dat gebeurt in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Een voorstelling waarin eigenlijk een ode werd gebracht aan Wiel Kniepa en Nico Ploem. Hans, laat voor eens omdraaien. Hans, wat is nu de kracht in 2 zinnen van Nico Ploem? Dat het liedjes zijn die temperamentvol zijn. En die heel makkelijk met te zingen zijn. En dat niet alleen een kerkkoor, want we kennen die liedjes een heel oud. Net zo goed. Ik zing ze ook allemaal met. Dus zing ze allemaal met? Ja, Bino wel, ja. En Arno, wat maakt Wiel Kniepa zo goed? Dat de liederen van de Wiel Kniepa in Kerkroor minder gezongen werden. Ja, dat dacht ik al. Maar dat verstoort ze op zo'n dat de liederen van de Nico alle heerlijk gezongen werden. Dat is eigenlijk voor zijn. Dat is eigenlijk geen antwoord op de vraag. Nee, dat is niet waar. Maar Wiel had geweldige liedjes gemaakt en veel zingen die ook gewoon met. Ja, en hou natuurlijk een fantastische stem. Laten we even gaan kijken. Dit is Wiel Kniepa op de boetezetting van 2002. Du schnappst dich vast, nu kriegst den Spaß in het chocolade, bittig en weer. En het weer dat niet is, en du doet is met de six en schoenen fit. Ja, Hans, geweldig. Nu gaat hier voor de 3e keer zo'n voorstelling organiseren. Maar die wil ze natuurlijk elke keer een beetje anders doen. Hè? Het is wel een traditie, maar die moest niet in herhaling vallen. Wie gaat je dat dit jaar aanpakken? Ja, kijk, de afgelopen 2 jaar hadden Mark Hermans en ik ons een beetje gesteggeld over hele Kerkroor, wat goed een hele Kerkroor is. Dat komt voor dit jaar zeker ook zo, want Mark kunt er niet zo makkelijk vanaf bij mij. Maar we hebben gedacht, we moeten toch een beetje een ander verhaal gaan bedenken. En ja, daarom Hans van der Nul had een wietschap geopend. En laat dat nu net zien op de grens tussen Heerlen en Kerkroor. En die had de wietschap de grenspaal geopend met een klinkzeilke. En ja, eigenlijk al vlak na de opening waren er 2 harmonieën die Geer wilden komen repeteren. En dat begreep ze al. Dat waren natuurlijk de Philomena van Chevrolet en de TG Utwelte. Die willen doorgeer komen oefenen. Dat leidt natuurlijk tot allemaal strubbelingen, maar vooral denk ik tot heel veel schöne muziek. Heren, ik wens u heel veel plezier, succes. Break a leg, is het dan geloof ik. Break a leg. Maandag 25 januari dan vindt het allemaal plaats in het Parkstad Limburg Theater in Heerlen. Begint om 8 uur. En het is tijd om de originaliteit en de joeksigheid en de kwantheid, nu Frans het dan, van... Ja, Vastelovens 4 in Limburgens te testen. Ja. Wie leuk en wie origineel zijn voor eigenlijk. Ja, dat had ze gedacht, maar we hebben er eigenlijk geen tijd meer voor. Nee, de echte reden is, ik heb gehoord dat de winnaar van gisteren hier aanwezig is om zijn sleutellanger op te holen. Dat heb ik niet, dus geen een fotowedstrijd vandaag doen we morgen. Hoogdervel is de wal, dames en heren, Hoogdervel. Ja. En je hebt gisteren Irene Lardy gezien, die is inmiddels volgens mij 67, dus je kunt ook nog ooit wel een keer op het LVK terechtkomen. Je stond er nog niet bij. We hebben wel nog de beelden van dat je de allereerste keer te horen kreeg dat je eindelijk op het LVK mag rijden. Geweldig. Ja, we kunnen dat niet doordrukken. Hij gaat het heel lang geprobeerd, maar dan zoek ik een treuntje. Je moet dat verschrikkelijk hebben gevonden dat je er dit jaar niet bij zoekt. Ja, dat doet er wel pijn. Echt hè? Ja, verschrikkelijk. Echt pijn? Wat zeg je? Ja. Maar jij gaat 2 liedjes. Eentje heb je niet meegehoord en misschien als je nou dat andere liedje zingt, dat je alsnog in de finale komt. Ja, we hebben. Wie heeft dit liedje? Ja, dat Vasteloven, laat maar komen. Laat maar komen in Vasteloven, Hoogdervel!
partie met de nummertjes erbij. En die gewoon van mijn bis 3. Kom maar op, kom maar op, kom maar op. Vastelovend, loop maar komen, los de trutten, hou de trommel. Is de vaan ook metgenomen, dan komen de harmoniekes aan. Vastelovend, loop maar horen, bij het helste vals in scheuren. En dan gaat het nog gebeuren, dan kleuren, dan klinkt dit 3 dagen lang. Muzikale idealen en een beetje van bravoer. Maak de ene abnormale, gooi je tractor en tamboer. Vastelovend, nog maar komen, los de trutten, hou de trommel. Is de vaan ook metgenomen. Wat een leuk liedje, man! Het is echt een te gek liedje van Moedervel. Laat maar komen, Vastelovend. Ja, laat maar komen. Morgen bijvoorbeeld. Met onder andere thee. Dan zal Marij ook wel komen, hè? Ja, thee en Marij Murgen en Vastelovend gasten. En de piano en allemaal Prins en zo. En, ja, laat maar komen!